Vandaag krijg je 25 handige schildertips te zien, zodat je dit kunt toepassen tijdens het klussen. Dus wil je meer leren? Blijf dan zeker kijken. Schildersbedrijf Edens, de vakman voor uw woning. Deze aflevering wordt je mede mogelijk gemaakt door Goudhaantje Kwasten. Ga strijken met de eer. Wil je nou een perfecte rechte lijn op een muur schilderen? Doe dan het volgende. Schilder eerst met de lichte kleur 5 mm door de hoek heen. Als dat droog is, plak ik de tape volledig op het witte deel. Ik gebruik hier de Ultra Sharp Kip Tape 3301. Deze tape heeft een gel en als die in aanraking komt met verf, zet de gel uit, waardoor je dus geen lekkende verf onder je tape krijgt. En terwijl je kijkt, gun mij nog een hartje. Druk alleen de tape aan waar je de lijn wilt hebben, maar de rest laat je zoveel mogelijk los. Je kunt nu de rand nog één keer schilderen met de witte verf en deze laten drogen. En als dat droog is, kun je de donkere kleur volledig aanbrengen. Op die manier krijg je mooie scherpe randen. Deze techniek kun je ook in de hoeken of midden op de muur toepassen. De tape kun je via de biolink bij mij inkopen, zodat ik nieuwe filmpjes kan blijven maken, en volg mij voor veel meer handige tips. Langs het glas is acrylaatkit aangebracht. We gaan de acrylaatkit vervangen. Als de kit niet elastisch is, weet je al snel dat het acrylaatkit is. Verwijder de acrylaatkit zoveel mogelijk en verwijder ook de verf, want deze zit grotendeels los. Je kunt een krabber, een buitel of een klosje hout met schuurpapier gebruiken om de oude verf goed te verwijderen. Daarna kun je de beglazingskit aanbrengen. Deze beglazingskit is zeer elastisch. Breng de zuurvrije zeep aan met je kwastje. Druk de beglazingskit zoveel mogelijk eerst in de naad. Daarna maak je het glas schoon met je plamuurmes en doe je nog een keer de onderkant. Met je glasschraper kun je nog restante overtollige kit verwijderen. Een paar keer gronden en aflakken en je hebt weer een mooi raam. Ik heb de lak verwijderd met een föhn. Daarna heb ik hem geïmpregneerd met de kleur donker eiken. En vervolgens 3 keer blanke lak overheen gedaan. Zo heb ik de bank aangepast aan de kleur van het hek. In de beschrijving vind je de gebruikte producten en enkele aanbevolen filmpjes hoe jij dit stap voor stap ook zelf kunt doen. Het kan wel eens voorkomen dat je deur gaat bloeden precies op al die naden. Dit kan gebeuren bij deuren van Merbau of Meranti. Heb jij dit wel eens gezien op jouw deur? Laat het mij weten in een reactie. Als je deur nou aan het bloeden is en je wilt dit voorkomen, doe dan de volgende stappen. Maak de deur eerst goed schoon zoals je normaal gesproken je schilderwerk zou oppakken. Dat doe ik met water en ammoniak. Kit dan alle naden goed dicht. Dit kun je al doen met de acrylaatkit, de Acryrub CF2 van Soudal. Deze blijft heel mooi stevig staan en je kunt hem via mij inkopen. En na het drogen van de acrylaatkit, dan kun je het schilderwerk gaan gronden en aflakken. Heb je net een deur geschilderd en je wil hem niet meteen dicht doen bij de eerste nacht, dan kun je achter de deur een stempel maken. Maak het slot helemaal open zodat de deur niet dicht kan vallen en met je stempel zet je de deur goed klem. De tochtstrippen heb ik afgeplakt met de Kip 3308. Er zitten namelijk weekmakers in de tochtstrippen en de weekmakers kan je verse verflaag enkele dagen later alsnog aantasten. De Kip 3308 voorkomt dit en je zult niet het probleem krijgen dat de tape lijmresten achterlaat op je rubbers. Verwijder je tape enkele dagen later en je deur zal nooit gaan plakken in de rubbers en daarmee schade veroorzaken. Ik heb deze truc gedaan bij een klant die 80 jaar is, dus als zij het aandurft, durf jij het ook. Deze hoeken kun je beter even schuren, want je ziet dat dit veel beter zit dan als je het hier hebt. Dan blijf je er toch sneller achter haken. Dus even schuren en dan krijg je hem gewoon veel mooier strakker. Ik heb de naad uitgevreesd tot 1 centimeter diep en 9 mm breed. Daarna volgestreken met de voorstrijk. Dit is de Renovix voorstrijk van Renovate. Als de voorstrijk na 20 minuten droog is, kun je de pasta aanbrengen. Wat ik nu aan het doen ben, is het aanbranden. Dus je drukt eerst het gedeelte goed aan waar die hechting moet hebben
en dan kun je hem helemaal opvullen. Ik gebruik bij deze reparatie de Renoflex groen van Renovate. De juiste producten kun je altijd via mij inkopen. Ik heb de hoek scherp gemaakt, zodat je deze naar eigen wens kunt afronden zoals je hem graag wilt hebben. Als je klaar bent, ziet hij er zo uit. Vind je hem mooi? Geef dan een duimpje en abonneer je snel voor meer handige tips. Wil je de juiste maat voor de opening hebben, dan kun je dat doen met een latje. De breedte is vanaf de hoek tot aan het streepje. Laat je latje langs het tuitje lopen en snij hem dan af op de juiste breedte. Dit is de Goudhaantje Purple platte kwast die je via mij kunt inkopen. De haren zijn extreem zacht, zodat je geen strepen krijgt in het schilderwerk en daarom moet je hem goed bewaren. Na het schoonmaken van de kwast met koud tot lauw water ga ik met afwasmiddel de zachte haren mooi instrijken, zodat ze ook zacht blijven. Je kunt vervolgens de kwast in een boterhamzakje bewaren. Als je nou dit soort naden hebt, dan zou je dat met een beglazingskit doen, omdat het buiten is. Maar dit is zo klein, dan kun je gewoon met een acrylaatkit doen. En ik zou hem wel gewoon afkitten, want anders krijg je hier onderin straks dat hij gaat zakken. Omdat hier de verf in blijft zitten en dan zo naar beneden zakt. Dus kit hem even af met een acrylaatkit, de CF2 van Soudal. En dan heb je hem gewoon mooi dicht en dan kun je hem mooi schilderen. Smurfinus Blue die heeft de volgende vraag. Kan ik ook buiten schilderen tot in het najaar als het weer nog steeds mooi is? Ja, dat is zeker mogelijk. Je kunt in het najaar en zelfs in de winter nog buiten schilderen. Het weer is misschien wat koud voor jou, maar die verven zijn zo ver ontwikkeld dat je dat kunt doen. En de SDT Ultra Hoogglans van Wijsenol, dat is een vernieuwde versie. Die is soms al na 3 à 4 uur met een normale koude temperatuur is het al droog. En vaak in de winter heb je al hele droge dagen, waardoor je gewoon het schilderwerk kunt doen. Het moet wat langer drogen, maar als je de tijd hebt daarin, dan kun je buiten schilderen in de winter. En als je denkt dat het nat wordt of gaat bedauwen, plak hem dan af, bescherm hem dan even met een stuk zeil of wat dan ook. Maar ga het proberen en je zult zien dat je gewoon mooi schilderwerk kunt krijgen, zelfs in de winter. Ga je nu ook buiten schilderen? Laat me weten in de reacties en abonneer je snel op mijn kanaal. Wil je de onderkant van de deur schilderen en deze schuift met de onderkant tegen het tapijt aan, dan kun je de volgende truc toepassen. Ik gebruik de beige tape van Kip, de 301, omdat deze stevig is. Meet eerst de lengte af om te zien hoeveel tape je nodig hebt. Plak daarna de tape aan de onderkant van je deur. Druk hem met een plamuurmes goed aan. Je kunt nu de deur goed schilderen aan de onderkant met de kwast of roller. Ik gebruik de Purple kwast of de watergedragen Microstar roller van Goudhaantje. Beide zijn speciaal gemaakt om watergedragen verf goed aan te brengen. Als je klaar bent, dan kun je de tape meteen verwijderen. Wil je de onderkant van een deur schilderen, maak dan gebruik van een simpele spiegeltje. Ook een penseel is handig omdat de deuren vaak wat lager liggen. De verf is droog en de afplaktape zit nog op het glas. Ik gebruik hier de gele Kip 3308, zodat ik geen lijmresten krijg na het verwijderen. Ik kreeg de reactie dat je hem niet kunt verwijderen als de verf al droog is en dat als de verf nat is, dat je vieze handen krijgt. Maak daarom gebruik van deze truc door de plakband eerst aan een stok vast te maken. Druk de hoekjes stevig aan, zodat je de afplaktape in één keer kunt verwijderen. Op deze manier hoef je geen vieze handen te krijgen en je ziet dat de Kip 3308 gewoon kunt verwijderen ook als de verf droog is. Wil je de hoek van een openslaande raam schilderen, dan gebruik ik daarvoor een penseel en geen grote kwast. Ik gebruik de Goudhaantje penseel maat nummer 14, want deze heeft hele zachte haren. Je drukt de penseel met de verf op de ondergrond, zodat de haren iets wijd gaan staan. En met de buitenkant van je haren kun je de randen schilderen van je raam. Als dit klaar is, kun je de rest van het raam schilderen met een grote kwast. Daarvoor gebruik ik de Goudhaantje Futura maat nummer 16. Beide kwasten kun je via mij inkopen.
Zorg dat je hier voldoende hebt. En als je dan de volgende baan doet, dat je deze even verdeelt naar de randjes toe. Kijk, als je zo steeds erachter blijft haken, en deze kant ook, dan heb je die hoek goed beschermd. Dus ik verdeel hem even goed en dan kun je zo rustig de banen afwerken van boven naar beneden. En zo krijg je hier een mooie bolle glans erop en is die goed beschermd. Maak gebruik van een stempel zodat je goed in de sponning kan schilderen. Met een compressor en een slang spuit je alle stof weg. Heb je overtollige verf op je ramen? Met een plamuurmes en een mesje haal je het netjes weg. Krijg je plakband er niet af? Maak hem dan nat met water en ammoniak en hij vliegt eraf. Met een gebruikte harige roller, waar de losse vezels er al uit zijn, kun je de regenpijp snel schilderen. Even nastrijken met de kwast en hij is super mooi. Heb je toch strippen waar oude verf op zit en je vindt dit niet mooi? Dan kun je dat op deze manier schoonmaken. Maak je schuurpapier goed nat. Gebruik een fijne korrel, maar grof genoeg om er voldoende af te schuren. Daarna kun je nog naschuren met bijvoorbeeld P320 of nog fijner. En op die manier kun jij oude tochtstrippen weer mooi krijgen. Met de KIP 397 kun je de vloer snel afdekken. Hij heeft aan twee kanten een plakrand aan de onderkant, waardoor hij gelijk vastzit aan je ondergrond. Ik maak met de KIP 3308 de uiteinden nog vast. Je kunt hem makkelijker stellen als je toch wat scheef gaat. Ga je een onderdorpel schilderen, doe dan met een flesje water wat water onder het kozijn en dek hem af met een plaat. En op die manier zet je alle stof vast en kun je zonder stof schilderen. Je wilt dus de beugels achter de verwarming afplakken. Neem daarom een stuk tape die net zo lang is als je verwarming. Aan de onderkant plak je even je schroefje aan de tape zodat de onderkant wat zwaarder wordt. En terwijl je dit kijkt, zorg dat je me volgt voor veel meer handige tips. Daarna laten we de tape achter de verwarming lopen met de niet plakkerige kant tegen de verwarming aan. En zodra de schroef beneden is, haal je deze eraf en ga je eerst de onderkant vastplakken aan de beugel. De bovenkant van de tape ga je nog niet vastplakken en hou je wat afstand tussen de tape en de beugel. En als de onderkant goed vast zit, dan trek je de tape strak aan en kun je deze dus ook aan de bovenkant vastplakken. En daarna kun je de muren gaan schilderen zonder dat de beugels vies hoeven te worden. Hierna zie je 5 tips die klussers moeten weten als ze een spakplafond willen schilderen. Ga die ook bekijken zodat je zonder strepen leert te schilderen. Abonneer je snel op mijn kanaal voor meer handige tips en ik zie je in het volgende filmpje hiernaast. Adios!